Het is net zo dat ik nou zelf op snijn te winkelen zoe. Maar ik vind het ik wel dreig om dan te zeggen van, dan mag je oren dat ik net dwan. Wol of geen keepsnijn? Dat is een van de grootste vragen in oren naar de gemeenteraadsverkiezings in Dantemadiel. De overwegend christelijke gemeente is op het stuit een van de weinigen in Friesland die op snijn de winkel sticht houdt. Predikant Jaap Miedema van de Benedictuskerke in Damwoord vindt dat mensen haar eigen karmaatje matten. Maar hij maakt het hem losvargen hoe de druk die er mogelijk op de ondernemers komt te lezen. Het is wel zo dat je een winkel alleen hebben, of je moet die maar je vrouw runnen. En dan wil je er ik nog tas zetten om op snijn ik nog weer iepen te gaan. Ja, dat is natuurlijk wel dreig. En sommigen vielen zich wel een beetje onder druk zet. Als er dan een winkel snijn bij komt, dat ze dan zelf ook weer iepen moeten. Wij vinden een snijn, nee, hoeven net iepen. Geen belang bij. We zijn al 6 dagen in de week iepen en dat is meer dan genoeg. Voor de Lietse ondernemers is snijn een reisdag. En dat maakt het echt bluwen. Maar de supermarkten in Damwoord, Veenwouden en de Westereen staan vol te springen om snijns klanten te ontvangen. Want die gaan nou naar andere gemeenten dat ze wel boodschapje kennen. Hoe denken de inwoners van Dantemadiel zelfs over de kwestie? Ik ben net van een keepsnee, want ik vind 6 dagen in een week winkelen vind ik genoeg. Dus nee, dat hoeft voor mij net. Ik zie er geen probleem in, want heel veel mensen die hebben inderdaad de mogelijkheden wat minder om te wikken. En dan is het mooi dat ze op snee kennen. En ik zei, ik zit zelf in de horeca, dus ik moet altijd snees. Dus ik vind eigenlijk wat die mensen op snee werken kennen. Nee, beslist niet. Want ik ben gelovig en dan vind ik net dat dat op sneen hoeft. Want sneen is een rustdag. Wat die had ik de wereldschap in zondagen, of 6 dagen en de zondag is een rustdag. SGP en ChristenUnie binnen Tjinkie op snijn. Wils de orenpartijen daar positief of neutraal tjenuwen staan. Maar die kar hoeft net altijd van het godsdienstige uitzoeking makken te worden. Zo vindt predikant Miedema. We hadden altijd zo druk. Nou, die snijn, dat is nog een dag dat we weer eens even een boek lezen kunnen of naar het kerk gaan kunnen.